Goeiedag, drukkers, daar zijn we weer. Vandaag gaan we eens even de nieuwe standalone man Geranko bekijken. Ik heb er zelf ook nog niet mee gereden. Ik heb hem net snel even geïnstalleerd. Dus ik weet ook nog niet wat voor geluid erin zit of dat alles goed werkt. Ziet er goed uit van binnen in ieder geval. En net als altijd valt er weinig tot niks aan te passen. Ja, vrij standaard, oké. Dan gaan we eens even bij de trailer kijken. Of dat we hier nog wat kunnen aanpassen, dat zal wel niet, maar ik zal hem er even voor zetten. Oh, ik heb hem nog niet geïnstalleerd natuurlijk. Geselecteerd. Eens even in-game kijken. Zo, daar staan we dan ingeladen en al. Voor een klein ritje. Van bij Soltau naar Hamburg. Of Bremen, weet ik van. Nou, het ziet er goed uit in ieder geval van binnen. Wel leuk, dat grote schermpje ook. Alleen jammer van dat standaard geluidje weer erin. Oh, de knipperlichten doen het wel. Ik zie helemaal niks hier.
Oh ja, nu wel. Hij zat precies achter het stuur. Ik wou zeggen, ik heb helemaal geen knipperlicht. Dat is vreemd. Wel op de weg blijven. Zo, achterlichten zijn wel een beetje fel. Ik zal eens even van dichtbij gaan bekijken, want goeiedag zeg. Nou, ik weet niet wat er met de achterlicht is gebeurd, maar die zijn een beetje te fel, hè? En wel apart dat je de knipperlichten niet hoort tikken, zeg maar.
Zo, hij staat er weer. Netjes de vacht afgeleverd. Ja, ik ben er nog niet helemaal kapot van. Ik vind de nieuwe man wel gaaf, maar ik vind de kleur eigenlijk te fel. De achterlichten zijn te fel. Wat wel heel mooi is trouwens, zijn die sparkborden die niet meer opvallen, zeg maar. Dat kleuren ze nou gewoon mee. Die rare strip er bovenop. Dat is over het algemeen iedere keer kunststof, ook al... Heb je een skin of wat dan ook, dan zie je altijd dat rare kunststofgedeelte er nog op zitten. Met die rare inhammen. Het is net of dat het dan maar half afgemaakt is of zo. Ik weet niet wat het is. Ik vind het er apart uitzien in ieder geval dan. En hier niet. Dus dat vind ik wel een pluspuntje, maar... Ik zou zeggen, tot de volgende, jongens.